Wauw, wat tref ik hier aan? Kijk hoeveel koelkasten! Kijk hoeveel! Hallo mensen, leuk dat jullie kijken naar een nieuwe video. En vandaag heb ik een Acer gaming laptop voor reparatie. En deze gaming laptop komt van een andere computerwinkel. En de andere computerwinkel vertelde dat deze laptop compleet dood is. Dus dit gaat hij ook niet meer aan. En die winkel vertelde ook dat de klant zelf het RAM-geheugen heeft vervangen. En na het vervangen van de RAM-geheugen is hij er compleet mee gestopt. Dus ik ben benieuwd wat hij doet en wat we kunnen vinden. Als eerst, de backcover die is gelukkig al open. En wat ik als eerst ga doen is even kijken. Ah ja, de batterij was ook los, daarom gaat hij inderdaad ook niet aan. Zullen die even erin pluggen. Kijken of hij dan aan wil gaan. Nee, compleet dood. En als we de oplader aan gaan sluiten. Nou, ook als we de oplader aansluiten, gaat de laptop niet aan. Aan de zijkant hier zitten lichtjes. Oh, wat me wel opvalt, kijk als ik de laptop op zijn kant zet, hier zie je de lichtjes. 1 keer de aan- en uitknop indrukt. Ik weet niet of je het goed kan zien, maar af en toe gaan de lichtjes heel even aan voor 1 seconde. Kijk, de aan- en uitknop indrukt, dan zie je ze aangaan. Oké, ja, daar ging hij weer. Kijk, heel raar. Ik durf niet te zeggen waar dat dan precies in zit. Wat ik ga doen is kijken als eerst of de oplaadpoort goed is. Moet wel, want anders gaan die lichtjes ook niet knipperen. Een goede ground. Is dit een goede ground? Dit is een goede ground. Nou, na het oplaadpoortje krijgen we 19 volt. Na het oplaadpoortje komen 2 MOSFETs tegen. En die zitten precies onder de heatsink. Dus de heatsink moet er eerst uit. Maar ik ben eigenlijk wel benieuwd, want eigenlijk na het vervangen van het RAM-geheugen is dit probleem ontstaan. En hieronder zit het RAM-geheugen. Wat ik wel eens vaak heb gezien wanneer klanten dus het RAM-geheugen gaan vervangen, dus een metalen shield, is dat ze deze shield niet goed terugplaatsen. En dat hij dan een aantal componentjes short, terwijl dat de batterij er dan nog aangesloten zit. Laten we ook even kijken. Dit zal wel de nieuwe RAM-stick zijn. Chinees een gekke sticker op. Dit zal wel de originele zijn. Laten we even kijken als we met de originele RAM-stick testen wat hij dan doet. Ja, nog exact hetzelfde. Lichtjes gaan heel even aan, daarna weer uit en nu weer helemaal niet meer. Wauw, wat tref ik hier aan? Jezus. Kijk hoeveel koelkasten. Kijk hoeveel. Volgens mij heeft diegene gewoon een hele tube opgespoten. Wauw. Dit is niet normaal. Dit is echt niet normaal. Dit is ook echt veel te veel, joh. Het is niet hoe meer je erop spuit, hoe beter je hem koelt. De grootte van een rijstkorrel is vaak al voldoende. Dus echt zonde gewoon van de koelpasta die nu verspild is. Maar goed, oké. Ik was op zoek naar de eerste 2 MOSFETs. Nou, die zitten hier niet aan deze kant, dus die zullen waarschijnlijk aan de andere kant zitten. Nou, wat ik dan ga doen is gewoon kijken of ik de main power rail ergens anders op het moederbord kan doormeten. 19 volt. En waar ik dat dan ga doen is bij een power rail. En een power rail is eigenlijk... En power rails zijn eigenlijk deze coils. En vaak is het 2 MOSFETs, een coil en een condensator. Dus er gaat 19 volt de MOSFETs op de chip in, door die chip heen en dan komt er dan een voltage uit. Dus wat hebben we hier? Hier hebben we 0, hier hebben we 0. Als ik hier de input meet van deze voltage rail, het zal als het goed is 19 volt horen te zijn. Je ziet dat hij van 2 naar 2,5. Kijk, hij is niet steady 19 volt. Wat als we hier meten? Ja, hier precies hetzelfde. Op de hoofdpower rail. Deze hoort steady 19 volt te draaien. Nu zie je dus inderdaad 2, 2,5 en dan gaat hij de hele tijd weer omlaag. Dus de stroom die komt niet voorbij de eerste 2 MOSFETs. Eén van die 2 MOSFETs kunnen kapot zijn. Of er wordt niet voldoende stroom door die MOSFETs heen gelaten door de Power Management IC. En dat is... Zit die ook aan deze kant? Ja, natuurlijk, die zit hier. Dat is deze chip. Laten we daar gelijk ook even de input voltage van meten. Die wordt 19 volt. Kijk, die krijgt wel 19 volt naar binnen als het goed is. Juist. Die hoort ook 6 volt te hebben hier. 5,6. Volgens mij is dat net te laag. Wat ik nu ga doen is even gewoon de weerstanden van de power rails doormeten. Even kijken. Wat hebben we hier? Dit zal wel de batterij power rail zijn. Dit is wel een hele lage. 200 kan ook het RAM-geheugen zijn. Ja, dit was het RAM-geheugen. Je ziet al wanneer het RAM-stickje eruit is, dat de aantal ohms oploopt. Omdat zo'n RAM-stickje, die heeft ook een lagere weerstand. 0,5. En 0,5 is niet goed. 0,5 ohm
Dat betekent dat op deze voltagerail een kortsluiting zit. Dat kan dus zo zijn, dus inderdaad, dat is daarom nu de voltage fluctueert tussen de 2 en 2,5 volt. Omdat dus de Power Management IC, die detecteert een short op het moederbord. En doordat hij een short op het moederbord detecteert, zegt hij van, hey, er zit een short. Ik ga de gate van de MOSFET niet dichtgooien of openen, zodat de stroom er doorheen kan. Ter bescherming van dus het moederbord of andere componentjes. Dus vandaar dat we dus daar geen 19 volt krijgen. Wat meten we op deze voltagerail? Ook 0,8. Oh, dat is niet best. Dat is niet best. We hebben 2 kortsluitingen. Maar liefst 2 kortsluitingen. En dat met het alleen vervangen van het RAM-geheugen. Wauw, dat is knap. Dat is knap. Dat is heel knap. Wat ik nu ga doen is het moederbord er helemaal uithalen. En dan gaan we daarna stroom op het moederbord zetten. Op die 2 power rails die dus een kortsluiting geven. Zodat we daarna beter kunnen kijken welke componentjes er warm worden. Zodat we die eventueel kunnen vervangen. Maar dus een kortsluiting op 2 power rails is vaak niet heel goed nieuws. En het is volgens mij zelfs ook nog de 3 volt en de 5 volt rail. En de 3 volt rail is bijvoorbeeld ook aangesloten op de Super I/O. En de Super I/O is een chip, de start-up chip met een firmware. Die dus ook ervoor zorgt dat het oplaadlichtje gaat branden wanneer je de aan- en uitknop indrukt dat de laptop moet gaan starten. En als die kapot is, die kan ik namelijk zelf niet. Ik kan hem wel vervangen, maar ik kan hem niet programmeren. Ik heb daar niet de tools voor en ik heb daar ook niet de juiste software voor om dat te doen. Nou, het moederbord is uit zijn behuizing. Het eerste oog zie ik niks geks, geen componentjes die doorgebrand zijn. En dit zijn ook de input MOSFETs waar ik het net over had. Dus hier gaat de stroom doorheen. Deze heeft gewoon 3 keer een input voor de 19 volt. En die gaat door de current sense resistor naar buiten. Nog niet eens de hoofd power rail gemeten of die een kortsluiting heeft. Nee, die is goed. Ik meet gelijk even de MOSFETs door. Die is goed. Die zijn gewoon goed, als het goed is. Nou, laten we stroom gaan injecteren. En de hoeveelheid stroom die ik ga injecteren is altijd maximaal 1 volt. Waarom 1 volt? Is omdat de CPU die kan ook maar 1 volt aan. Stel ik ga 5 volt injecteren en de kortsluiting zit dus bij een CPU power rail. Dan kan die dus 5 volt rechtstreeks de CPU insturen. En dan is de CPU gefraaid en dan is het ook einde verhaal. Maar met 1 volt zou dat al voldoende moeten zijn. Een goede ground. Is dat deze? Yes. Oké. Het was deze power rail die we hadden net. Nou, als ik daar stroom op zet, zien we dat die bijna 4 ampère trekt. En wat ik warm zie worden op de camera is geen goed nieuws. Dat is geen goed nieuws. Dit is stroom op die power rail. Het is lastig te zien zo, maar waar ik nu op mik, zo kun je het wel beter zien. Kijk, zo kun je het goed zien. Daar zie je een rood puntje. En waar ik nu op mik is dus de CPU/chipset. En het is precies de chipset die in dit hoekje warm wordt. Wat krijgen we te zien als we op die andere voltagerail stroom zetten? Ook daar zien we de chipset warm worden. Dus de kortsluiting van die beide power rails die leiden naar de chipset toe. En helaas kan ik deze niet vervangen. Vervangen zal dan op zich nog geen probleem zijn. Alleen ik kan hier geen nieuwe chip voor bestellen. Ze worden wel verkocht via AliExpress, alleen daar heb ik echt hele slechte ervaring mee. Chips die we dan bestellen, die kunnen makkelijk tussen de, noem het op, 500 en 300 euro kosten. En wanneer ze aankomen, moeten we ze eerst monteren voordat we daarna het moederbord kunnen testen. En na montage blijkt dan dat bijvoorbeeld de CPU niet goed werkt of de chipset niet goed werkt. Ja, en dan is de garantie die is weg, want we hebben hem zelf al gemonteerd. En volgens de verkoper hebben we hem dan niet goed gemonteerd, verkeerde warmte gebruikt, noem maar op. Dus de schuld wordt dan op ons afgeschoven, terwijl het product eigenlijk al als defect werd verkocht. Dat is eigenlijk een hele kromme wereld, want deze chips die worden gewoon van gebruikte moederborden of gebruikte donormoederborden afgehaald, klaargemaakt en weer doorverkocht. Dus helaas, zo zie je maar dat het gewoon einde verhaal is na het vervangen van het RAM-geheugen. Echt bizar, echt bizar. Ik vraag me af hoe deze klant dat heeft gedaan of hoe die dat heeft veroorzaakt. Hier omheen zitten wel een aantal componentjes voor die shield, maar ook niet zoveel dat je zegt van hey, hij heeft de shield verkeerd opgeplaatst en dat hij daarna een kortsluiting heeft veroorzaakt. Wat ik wel zeker weet is dat de batterij niet losgekoppeld is geweest. Als de batterij niet losgekoppeld is geweest, dan had dit ook niet zomaar kunnen gebeuren. Zo'n chipset gaat niet zomaar kapot. Waarschijnlijk was de batterij nog aangesloten en wilde hij dit even snel vervangen. Maar daarbij ook een hele tube koelpasta op die CPU gegooid. En nu is het einde verhaal. Maar helaas, geen reparatie mogelijk aan dit moederbord. Dus deze ga ik weer inbouwen en gaat weer terug naar de klant. Ik hoop dat jullie iets geleerd hebben van deze video. Dat je dus altijd de batterij moet loskoppelen als je iets aan je moederbord gaat doen. En geen hele tube moet gebruiken voor de CPU of GPU. Vond je deze video nou leuk? Volg me dan voor meer reparaties of geen reparaties. En laat even een reactie achter. En dan zeg ik tot de volgende. Later!